Hartelijk welkom op het Zonneverhuttencircuit aan de Bosweg. En ja, het is nog een klap. Shit, ja, mooi. Modderig, ja? Auto 677. 677. Hey. En er is Van de Dieke, Wettinga, aan de leiding. Nog steeds aan de leiding, Wettinga, Van de Dieke. Nummer 38. En dat is Rijn Nijp, of Robert Nijp, nee, Rijn Nijp van Gerij. 38. Nijp van Gerij op de tweede plaats. Nummer 14 is een achterblijver, dit is nummer 2. Nummer 9, Henk, van de achterwiel. Die eerste live? Die de eerste live? Oh jongen, wat